Stel je voor, je zit in de gevangenis omdat je een vrouw hebt mishandeld met een riem. De dagen duren eindeloos en je voelt je enorm schuldig. Maar dan hoor je over Jezus. Je komt tot geloof en als je weer vrij bent, word je actief in de kerk en uiteindelijk ga je theologie studeren. Het is het verhaal van Mervin, een van de studenten op NET, een theologische opleiding in Namibië. Wij zijn Joram en Danielle Oudzoorn en samen met onze vier dochters wonen we in Namibië. Joram is docent en decaan op NET. Dat is een bijzondere plek, omdat mensen met hele verschillende achtergronden, zoals Mervin, worden toegerust om het licht van het evangelie te verspreiden in Namibië. Het is geweldig om te zien hoe oud-studenten van NET in kerken en op andere plekken terechtkomen en daar hun geloof delen met anderen. Om daaraan bij te dragen zijn wij met ons gezin in Namibië. Wil je ons hierbij steunen? Word dan ons zendingsmaatje.